Dit gaan we doen. Kamerbloemen, kankerbloemen, daar is de wijn. Het is dan van mij. Dat kleine geheel, dat is dan. Kamerbloemen, kankerbloemen, daar is de wijn. Het is dan van mij. Dat kleine geheel. Huize Zonnelied ontvangt een week lang wel heel jonge bewoners. 7 vrijwilligers volgen er tijdens hun vakantie een yogakamp. Zij staan in voor de spectaculaire transformatie van de binnentuin in een vrolijke Vlaamse kermis. Yogakamp is eigenlijk een week waarin dat jongeren komen logeren in een voorziening. Dat kan zowel een bejaardentehuis zijn, maar ook een voorziening voor personen met een beperking. Andere voorzieningen waar dat yoga mag langskomen. En eigenlijk is de bedoeling dat de yogakampers een weekje vakantie aan huis brengen. Het is dus zo dat ze komen op plaatsen waar dat mensen verblijven die eigenlijk niet meer op reis kunnen gaan of niet meer op een andere manier van de vakantie kunnen genieten. En de yogakampers komen eigenlijk tijdens die week de sleur een beetje doorbreken, een beetje vakantie binnenbrengen, een beetje ja, fun en amusement voor iedereen brengen. Lore Bondu is leidster van de yogakampers en schetst hoe zo'n week eruit ziet. We komen aan op zondagavond rond 6 uur tot vrijdagavond rond 4:30. We doen in de voormiddag kamerbezoeken, in de namiddag een activiteit met de bewoners. En 's avonds bereiden we de volgende dag voor en spelen we een spel en daarna slapen we ook in het rusthuis. De aanwezigheid van het jeugdig geweld in het woonzorgcentrum zorgt ervoor dat de vrijwilligers zich makkelijker in het feestgedruis kunnen mengen. Wij werken als vrijwilliger. Ja, je doet iets dat je kunt. Maar nu sta je plots met een aantal mensen, 7, 8 mensen, dat je een surplus hebt. Hè. Dus dat valt enorm mee. Dus die mensen doen dat en dat. Wij zijn een beetje meer op ons gemak, zal ik zo zeggen, als vrijwilliger. Het nauwe contact met de bewoners helpt het perspectief van de jongeren te verbreden. Ze maken kennis met de onbekende wereld van de ouderenzorg. Daarnaast leren jongeren en bewoners elkaars leefwereld van dichtbij kennen. Door het intense contact worden vooroordelen van beide kanten de wereld uitgeholpen. Uiteindelijk is zo'n beetje onbekend maakt onbemind. Veel mensen komen niet nauw in contact met bewoners van een woonzorgcentrum. En door yoga kunnen ze dan eigenlijk wel in contact komen met die mensen. En vaak is dat zo van een heel vloe beeld dat ze hebben van wat doen oudere mensen eigenlijk. Maar doorheen de gesprekken die ze dan eigenlijk hebben met de bewoners, merken ze dat er heel veel raakvlakken zijn. Dat ze nog over dezelfde zaken kunnen spreken als dat ze met de vrienden spreken. En merken ze eigenlijk ook dat er nog heel veel kan en mag in zo'n voorziening. En dat is wel leuk dat de jongeren op die manier er kunnen achterkomen in feite. Een van de orgelpunten van de week is het burenfeest. Dan stelt Huize Zonnelied de deuren open voor buurtbewoners, familie, vrienden en vrijwilligers. De yoga-jongeren staan in voor de inkleding van de festiviteiten en de begeleiding van de ouderen. Het thema van dit jaar was eigenlijk een Vlaamse kermis. Er was in de tuin heel wat te doen. De vlaggetjes hingen op en de sfeer van een Vlaamse kermis werd eigenlijk opgeroepen. Vogelpiek, een orgelist die kwam draaien ook. We hadden ook een kraampje met popcorn. Dus een beetje dingen die ook wat op hun maat gemaakt werden, zodat ze ook konden meedoen met de meeste dingen. En dus, ondanks het weer was er wel veel ambiance en er is ook veel volk gekomen. Het was de Vlaamse kermis, hoe noemde je dat? Maar rondgewandeld, ik heb een snoepje genomen. Hij heeft een nevertje gedronken en ik had al die muren dingen door. En een beetje die ballons proberen en stuk te slaan en vissen. En toen een beetje babbelen met die nasselman. Voor onze bewoners is dat eigenlijk een vorm van reminiscentie, eigenlijk een terugkeren naar de tijd van toen. En als dat dan ondersteund wordt door jonge gasten van nu, is dat wel een heel uniek concept. Er was een popcornkraam, er was een bollo smitto en voor de bewoners is dat een beetje mijmeren naar de tijd van toen. Via popole, via popole, via. Geen appelsine lief, ik heb je toch zo lief. Via popole, via popole, via. Geen appelsine lief. Nostalgisch nagenieten is ook wat Gerard 's avonds op zijn kamer niet kan laten.
en smetjes en ze smessen, die klonken, die zongen de hele dag. Zij stemmen klonk zo alder, bij ieder namenslag. Het klonk zo fel, van tokker, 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 het ging zo fel. Van klok, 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 het ging zo stug als dat liedje van de zwarte man. Ja. Ja. Een project binnen de campagne Vroeger Nadenken Over Later van de Koning Boudewijn Stichting.